mag ik jullie voorstellen aan Yvonne Moerman, vicevoorzitter van het college van bestuur van het ROC Koning Willem I College in Den Bosch. Yvonne, kun je iets vertellen over je carrière? Hoe is je carrière begonnen als leerkracht? Ik ben begonnen op 1 september 1963 als juf aan het basisonderwijs. En daar heb ik 10 jaar met ontzettend veel plezier gewerkt. Daarna heb ik samen met mijn man een eigen bedrijf gehad en ben ik Engels gaan studeren. En heb ik een hele tijd gewerkt als docent Engels. En vanaf 1986 heb ik een managementfunctie gekregen op het Daarhavend College. Was een MEAO in 's-Hertogenbosch en daar heb ik Engels gegeven. Dus ik heb basisschool, voortgezet onderwijs, volwassenenonderwijs en vanaf 1991 een managementbaan aan een ROC. Okay. Hoe zou je jezelf typeren als leerkracht? Als ik terugkijk, dan ben ik altijd een beetje aparte leerkracht geweest. In die zin dat ik altijd de kinderen belangrijker vond dan mijn vak. Dus ik keek altijd heel erg naar hoe kan ik er nou voor zorgen dat die kinderen zich veilig voelen, dat ze willen leren, dat ze het leuk vinden, dat ik ze voldoende inspiratie geef enzovoorts. Dus dat soort leerkracht ben ik altijd geweest. Ik heb ook, net als jij, de tijd meegemaakt dat het nog niet vanzelfsprekend was dat vrouwen een volledige baan hadden. Ik kan me zelfs herinneren dat het in het katholiek onderwijs normaal was dat een vrouw die huwde op dat moment ontslagen werd als leerkracht. Tegenwoordig ondenkbaar. Jij hebt natuurlijk dat probleem ook gehad. Je hebt kinderen gehad, je hebt gewerkt, echtgenoten geweest. Hoe heb jij dat probleem aangepakt? Ik heb altijd gedacht, het is mijn probleem, dus ik heb het zelf opgelost. Ik heb altijd gekeken naar oplossingen binnen het gezin, samen met mijn man. We hebben ook een hele tijd aan rolwisseling gedaan. Ik heb altijd gedacht, nou, ik wil graag werken. Ik wil ook een goede moeder zijn, dus ik moet zelf die problemen oplossen. Dus dat betekende soms in volle tijd, soms in deeltijd, en soms hier, soms daar. Vaak weer ontslag nemen, naar een betere mogelijkheid zoeken. Steeds die balans, want ja, als je kinderen krijgt en je studeert in deeltijd en je hebt een eigen bedrijf en je geeft nog les, ja, dan voel je je soms een jongleur met heel veel ballen. Maar ja, ik heb ze toch volgens mij altijd in de lucht gehouden. Je vertelt ons dat je gestudeerd hebt. Je hebt maar liefst een MOP Engels gehaald. Ja. Je bent leerkracht op een basisschool geweest, dus je hebt ook een pedagogische academie gehaald. Daar heb je allerlei zaken geleerd. En ben je trouw aan je principes gebleven? Dat hangt er vanaf hoe je dat bekijkt. Ik heb in mijn studie heel veel geleerd van dingen, van theorieën die eigenlijk aansloten bij wat ik intuïtief al wist. En dat geeft je een stuk rust, dat geeft je een stuk zekerheid. Je ontmoet tijdens die studies ook hele interessante mensen die ook mijn nieuwsgierigheid steeds bevredigden en mij weer nieuwe brandstof gaven om verder te zoeken. Maar gaandeweg leer je ook te vertrouwen en meer te vertrouwen op dat wat je eigenlijk wel weet. En dus ben ik trouw gebleven aan mijn principes. In die zin dat ik nog steeds vind dat leren begint bij de brandstof van de nieuwsgierigheid die je als docent moet zien brandend te houden. Je aandacht moet volgaan naar degene waar je mee werkt. Maar ik heb wel geleerd om meer te vertrouwen op mijn intuïtie. Oké. Okay. Er is iets bijzonders in je carrière, daar wil ik zeker de lezers op wijzen. Je bent niet alleen een vrouw uit de praktijk. Maar je studie die je hebt gemaakt, maar ook je voortgaande ontwikkeling die je ontegenzeggelijk hebt doorgemaakt, heeft de minister er ook toe verleid om je te benoemen in de onderwijsraad. En dat is het hoogste adviescollege van de minister van Onderwijs. Hoe ben je daar gekomen en hoe was het gevoel toen je het ineens tussen al die geleerde dames en heren zat? Ik weet nog steeds niet hoe ik er gekomen ben. Men heeft mij gevraagd om toe te treden tot de onderwijsraad. En ik vond dat bijzonder, een grote eer en ik begreep ook eigenlijk niet zo goed waarom. En de eerste paar maanden heb ik mij ook wat onzeker gevoeld weer en kwam dat onzekere gevoel, wat je elke keer hebt als je aan iets nieuws begint waar je helemaal niets van af weet, kwam terug.
Totdat ik ervoor dat die mensen het heel erg waardeerden wat ik zei. En ik bracht hen heel dicht bij de praktijk. En ik zag dus mijn toegevoegde waarde. Zij zagen de mijne, want zo begint het eigenlijk. Hè. Zij moeten ook laten zien dat ze jou van waarde vinden. Dat is heel erg gebeurd. En ik heb daar een fantastische tijd gehad. Heel veel geleerd. Maar volgens mij ook wel wat gegeven. Dat denk ik wel, want je bent zelfs herbenoemd. Ja. En dat is geen kleinigheid. Nee, geen kleinigheid. Normaal word je benoemd voor een periode van 4 jaar. En ik ben nog eenmaal herbenoemd voor een periode van 4 jaar. Op een gegeven moment, als je wat ouder wordt, dan treedt een zekere mate van wijsheid in. Wat niet altijd gebaseerd is op geleerdheid, maar wijsheid. En je ziet dan zaken waar je eigenlijk vroeger niet zo aan gedacht had. Je werkte graag evidence-based. En ik weet wel, als ik jullie op school kan doen, denk er wel aan. We werken hier evidence-based. Deden we heel strikt. Deden we heel strikt, hè? En daar moesten we ons aan houden. Maar op een gegeven moment heb je toch een iets andere inzichten gekregen, heb je me verteld. Vertel daar eens wat over. Als je bijvoorbeeld nadenkt over jouw theorie van de zevensprong, dan herinner ik me nog, toen we die invoerden, toen was hij zo ongeveer net zo heilig als de 12 artikelen van het geloof. Dus je loopt al die 7 stappen af en ik zag er streng op toe dat dat gebeurde. Je weet natuurlijk ook wel dat je daar vanaf moet en dat het slechts een beginstadium is. Net zo goed als dat je allerlei dingen leert breien en fietsen enzovoort. Je begint heel strikt. Maar daarna neemt gelukkig het gezonde verstand het weer over en weet je dat het maar een stukje van het geheel is. En dat ook wetenschappers en mensen die allerlei methodieken bedenken niet het totale proces nemen, maar altijd een stukje daarvan. En ik denk als je naar onderwijs kijkt en naar innovatie en naar implementatie daarvan, dan begon ik altijd heel strikt, want ik zei altijd dat ze de regels niet kennen, dan mogen ze er ook niet van afwijken. Maar als je dan eenmaal daar goed in geoefend was, dan neemt het gezonde verstand de overhand en ga je interpreteren, eigen dingen toevoegen, intuïtie volgen en ga je als het ware verrijken. Dus dat wat in het begin heel sterk. Nou, ik denk dat wij ook samen een gemeenschappelijk persoon hebben die wij hebben meegemaakt, die ons gebracht heeft naar het leesdidactisch model met jullie school. En dat is professor, zeg maar even, bij Monique Boekaerts. Wat is jouw belangrijkste ervaring geweest met deze hoogleraar, die wij allebei als zeer grote vriend beschouwen? Ja, ik koester deze hoogleraar zeer, omdat Monique in haar persoon als het ware verenigt, waar ik dan een beetje jaloers op ben. Zij kan heel dicht naar de praktijk gaan, ze kan heel makkelijk communiceren met alle niveaus van mensen en tegelijkertijd opeens een professor worden. En dan dat staven met allerlei onderzoek. Dat vind ik fenomenaal. Buiten dat is het een bijzonder lief mens. Het is heel mensgericht. Ze houdt van het onderwijs. En als je zo'n liefde deelt, dan kan het niet anders of je verstaat elkaar. Ik kan het helemaal bevestigen, want ja. Je weet, ze was mijn promotor. Geweldig. En dankzij haar en jou hebben we ook het leesdidactisch model geformuleerd. En daar hebben we allebei veel van opgestoken. Als een soort laatste vraag wil ik me eigenlijk richten tot jouw daadwerkelijk functioneren in de praktijk. Je gaf leiding aan, dat ga ik het even noemen, aan een school van 12.000 leerlingen en 1.000 leraren. Je had natuurlijk niet met die 1.000 leraren direct van doen, maar je had geloof ik 10 directeuren, klopt dat? Ik had er 24. 24 directeuren, dan kun je zien hoe zeer ik je heb onderschat. Je had 24 directeuren. En dat moet natuurlijk toch nog wel wat zijn om dat bij elkaar te houden en vooruit te komen. Is hier niet een bepaald probleem dat jij hebt ervaren met het samenwerken en tegelijkertijd innovatief bezig zijn met de school? Het is een absolute spagaat waar je dagelijks in zit. Het is een absolute spagaat waar je dagelijks in zit. Waarom? Omdat je eigenlijk, doordat je zoveel weet en ziet en meemaakt en leest en in de landelijke gremia opereert, zie je al waar het naartoe gaat. En ja, je bent toch kaptein op een mammoetanker en die draai je zomaar niet om. En elke keer is het een soort echte nacht, 2 stappen vooruit, soms 3 stappen terug, dan weer wat vooruit. Want je kunt wel zeggen, zo moet het, ik vind, ik weet, ik denk enzovoort. Maar zo gaat het niet lukken, want ik heb steeds geprobeerd
om toch het grootste gedeelte van onze mensen ook te overtuigen en mee te nemen in een eerlijke motivatie van als we dat gaan doen, dan is het voor de best, zou de Engelsman zeggen. En ja, dat is een eeuwigdurende strijd, ook in jezelf. Want het gaat langzaam, soms te langzaam. Soms bereik je ook je doel nog niet. En dan denk je, waarom nou niet? Want je ziet toch dat het goed is. Ik heb heel veel geduld leren hebben. Tegelijkertijd denk ik wel dat ik ook een terrier ben. Ik heb ze wel vooruit gesleept. Nou, misschien mag ik dan hier een soort conclusie, slotconclusie aan verbinden. Zoals ik je heb zien werken en bezig heb zien zijn... Was je een soort moeder van de school. Dat moeder, dat vertaalde zich in het bijeenhouden van de groep, in dit geval de 24 directeuren. Je zorgde voor een goede onderlinge cohesie. Tegelijkertijd zei je, had je je oog als schoolleider naar de buitenwereld. Jij moest vooruit, maar je wist de mensen mee te trekken. En ik denk dat dat een les is die ik aan alle schoolleiders zou willen meegeven. Zorg, loop niet te snel voor de troepen uit. Maar wees ook niet te langzaam, want ga je rusten, dan valt de hele zaak stil en bloedt de school dood. Absoluut. Absoluut. Dat kun je je niet veroorloven, dat mag ook niet. Want je kunt niet van je docenten verwachten dat ze net zo ver vooruit kijken als jij. Want ze zitten toch elke dag met diezelfde zorgers en dezelfde kinderen enzovoort. Dus jij moet toch een soort batterij van energie voor ze zijn en jij moet toch het punt op de horizon bepalen. Oké, dankjewel Yvonne. Ik denk dat de lezers aan dit interview heel veel zullen kunnen ontlenen. En ik hoop er een stukje bij te kunnen schrijven dat het een en ander nog wat verduidelijkt. En ik zal proberen er ook nog een geleerde term bij te gooien. Nou, het zou heel fijn zijn.